Nederlands en Belgisch Limburg. Ieder jaar op de eerste zondag in de maand juli heeft het Oud-Limburg Schuttersfeest plaats en nemen ook de 3 schutterijen van Molenbeersel aan dit feest deel. De schutterij die de eerste prijs behaalt in de korpswedstrijden mag en kan het volgende Oud-Limburg Schuttersfeest organiseren. Op 7 juli 1968 trokken onze 3 schutterijen met volle moed naar Leverooi in Nederlands Limburg. Onze Sint-Lambertus schutterij behaalde de eerste korpsprijs na een adembenemende kaveling van 13 volle ronden. De schutters die deze knalverrichting verwezenlijkten waren Tom Stals, Albert Leijsen, Willy Jansen, Harry Kleinix, Godfried Truije en Theodor Denier. Gedurende een volle week werd deze heugelijke gebeurtenis in Molenbeersel gevierd en iedereen was bereid om bij de organisatie van dit prachtig feest dat volgens kenners uit eigen land en uit de nabuurlanden als het mooiste van West-Europa wordt beschouwd, zijn of haar steentje bij te dragen. Molenbeersel beleefde op 6 juli 1969 een onvergetelijke dag. Om zich hiervan te overtuigen behoeft men enkel de feestgids open te slaan, die bij die gelegenheid werd uitgegeven. Rond de 50.000 mensen zijn die dag in Molenbeersel getuigen geweest van een echt middeleeuws schouwspel. U ziet voor eerst flitsen van de opening op het feestterrein, daarna de optocht van de 135 deelnemende schutterijen, waarbij we u doen opmerken dat de 25 schutterijen uit de bond Maas en Kempen, waarbij ook Sint-Lambertus is aangesloten, bij de 50 eerste opstappen in deze optocht. De optocht vertrok precies te 14 uur en wanneer de laatste schutterij de tribune passeerde, was het praktisch 4:30. Na de optocht krijgt u beelden van de wedstrijden op het feestterrein en tevens van de schietwedstrijden. Ook de kaveling, die uiteindelijk gewonnen werd door Sint-Lambertus Lowell op Glabbeek, krijgt u in beeld. Deze schutterij kan en mag dus in 1970 het Oud-Limburg Schuttersfeest organiseren. Verder commentaar lijkt ons overbodig. De beelden spreken een duidelijke taal. Zal Molenbeersel nog ooit zoiets beleven? Inwoners van Molenbeersel, steunt daarom uw schutterijen, want zij alleen zijn in staat u nog zo'n onvergetelijke dag te doen beleven. Dat is lopen, zuig ze dat is gaan, de jongens van de schutterie. Met prachtige kostuumkes, wapens op de rug, ja, zo trekken ze voorbij. En wie staat, die club door de koning, tussen die schutten in. Ziet de ook dat leefwaardig meisje, dat is de koningin. Wat is zo Limburg zonder schutterie, want die hoort toch overal erbij. Aan jeder feestje doen de schutten mee, het zijn jongens wo nog keer in zee. Verbieds de trommen, wij zien ze daar, de schutten noeders Limburgs land. En iedereen komt kijken naar de défilé, duizenden staan aan de kant. In de wei, daar wordt flink geschoten, nu moet de vogel draf. Valt hem dan een schut naar onder, wordt hem een schoot gepaafd. Wat is zo Limburg zonder schutterie, want die hoort toch overal erbij. Aan jeder feestje doen de schutten mee, het zijn jongens wo nog keer in zit.
is zo Limburg zonder schutterie, want die hoort toch overal erbij. Aan jeder feestje doen de schutten mee, het zijn jongens wo nog keer in zit.
Dag.